Het vreemde tijdschriftartikel. Heb je het tijdschrift in de pauzekamer gezien? Welke dan? Die met de blauwe kaft? Ja, die heb ik gezien. Heb je het artikel op pagina 12 gelezen? Nee, waar gaat het over? Een man die met 20 katten woont. 20 katten. In één huis? Ja. En hij praat elke ochtend tegen ze. Wat raar. Hij heeft voor elke kat een andere naam. Wat voor namen? Rare namen. Professor en prinses Pluis. Prinses Pluis. Dat is grappig. En hij kookt elke avond voor ze. Echt gekookt eten. Ja. Verse kip en vis. Elke dag. Dat is meer dan ik voor mezelf kook. Ik ook. Is hij getrouwd? Nee. Hij zegt dat de katten zijn familie zijn. Lief. En ook een beetje raar. Heel raar. Maar hij ziet er gelukkig uit. Gelukkig is het belangrijkste. Klopt. Werkt hij eigenlijk? Ja, hij is dierenarts. Natuurlijk. Dat is logisch. Hoe groot is zijn huis? Niet zo groot. 2 slaapkamers. 2 slaapkamers en 20 katten. Er moeten overal kattenmandjes staan. Ja, en hij geeft €40 per dag uit aan eten. €40 per dag? Ja, meer dan €1000 per maand voor katten. Dat is ongelooflijk. Maar hij houdt van ze. Dat zie ik. Zou jij dat ooit doen? 20 katten? Absoluut niet. Ik heb er 1. Dat is genoeg. Voor mij ook. 1 is perfect. Maar het is wel een goed artikel. Ja. Heel raar, maar interessant. Pagina 12. Mis het niet. Ik lees het tijdens de lunch. Fijn. Bedankt voor de tip. Graag gedaan. Fijne ochtend nog. Jij ook. Dag. Dag. De nep-verlovingsring. Mag ik je iets vertellen? Natuurlijk. Wat is er? Ik denk dat mijn verlovingsring nep is. Nep? Hoe bedoel je? Ik bracht hem gisteren naar een juwelier. En wat zei hij? Hij zei dat de diamant niet echt is. Weet je het zeker? Ja, hij heeft het getest. Wat zei hij precies? Hij zei dat het glas is, geen diamant. Glas? Oh nee. Ik was helemaal geschokt. Heb je het Mark al verteld? Nog niet. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Hebben jullie de ring samen uitgezocht? Nee, hij koos hem alleen. Het was een verrassing. Dan wist hij het misschien niet. Dat hoop ik echt. Hoeveel dacht je dat hij kostte? Ongeveer €2000. En de juwelier zei: Misschien €20. Het is glas. €20. Sommige winkels verkopen nepsieraden. Dat is erg oneerlijk. Ik denk dat Mark is bedrogen. Je moet met hem praten. Ik weet het. Ik ben zenuwachtig. Hij wil de waarheid weten. Ja, hij houdt van mij. Hij zou dit nooit expres doen. Natuurlijk niet. Hij zal net zo geschokt zijn als jij. Dat denk ik ook. Hou je nog steeds van hem? Ja, de ring verandert dat niet. Dat is het belangrijkste. Ja, maar ik wil ooit wel een echte ring. Vertel het hem eerlijk. Hij zal het begrijpen. Je hebt gelijk. Hij wil het vast meteen oplossen. Ik hoop het. Mark is een goede man. Ik weet het. Bedankt. Ik voel me al iets beter.
Praat vanavond met hem. Dat ga ik doen. Succes. Laat het me weten. Doe ik. Bedankt. Dag. Dag. Nieuwe regels in het gebouw. Heb je het nieuwe bericht in de hal gezien? Ja, ik heb het vanochtend gelezen. Wat vind je ervan? Eerlijk gezegd, sommige regels zijn prima. Andere zijn raar. Mee eens. Geen muziek na 9 uur. Dat is wel erg vroeg. Ja, sommige mensen zijn om 9 uur nog wakker. En de parkeerregel? 1 auto per appartement. Dat is een probleem voor mij. Jullie hebben 2 auto's. Ja, mijn partner en ik rijden allebei. Dat is lastig. En gasten mogen na 8 uur niet parkeren. Dat is te streng. Ja, we hebben soms familie op bezoek. En de wasruimte? Alleen tussen 7 en 7. 7 ochtends tot 7 avonds? Ja, eerst was het open tot 10 uur. Dat was veel beter. Het bericht zegt dat het is voor minder herrie. Maar de machines staan in de kelder. Precies. Niemand kan ze horen. Het slaat nergens op. Ga je iets zeggen? Ja. Er is donderdag een vevenvergadering. Een gebouwvergadering? Ja. De beheerder heeft iedereen uitgenodigd. Goed, dan kunnen we onze zorgen delen. Veel mensen zijn ontevreden. Ik sprak mevrouw Jansen van de 2e verdieping. En wat zei ze? Ze is heel boos over het huisdierenverbod. Geen huisdieren? Dat is nieuw. Ja, het staat op pagina 2. Oh nee, ik heb een kat. Veel mensen hier hebben huisdieren. Die regel kan echt niet blijven. Misschien mag je kat gewoon niet naar buiten. Nee, dat staat er niet. Geen huisdieren. Punt. Dat is wel heel streng. Precies. Wie heeft deze regels bedacht? Vast iemand die zelf geen huisdieren heeft. Dat denk ik ook. Kom donderdag naar de vergadering. Ik kom zeker. Goed. Samen staan we sterker. Ja. Tot donderdag. Tot dan. Fijne dag nog. Jij ook. Dag. Dag. Een verjaardagsfeestje plannen. Zullen we praten over het feestje van Tom? Ja. Het is over 2 weken. Ik wil iets speciaals doen. Ik ook. Wat denk je? Een Oh, dat zou hij geweldig vinden. Ja, maar we moeten heel voorzichtig zijn. Hij mag het niet weten. Geen woord. Precies. Kun jij een geheim bewaren? Altijd. Goed. Ik denk aan zaterdagavond. Dat werkt. Hij is altijd vrij op zaterdag. We kunnen mijn huis gebruiken. Hoeveel mensen komen er? Ongeveer 20. Alleen goede vrienden. Niet te groot, niet te klein. Perfect. En het eten? Pizza en salade is simpel en lekker. Ja. En natuurlijk een verjaardagstaart. Wat is zijn favoriete smaak? Chocolade. Altijd chocolade. Er is een goede banketbakker op de Molenstraat. Goddemolenstraat. Die ken ik. Hun taarten zijn heerlijk. Ze maken ook een lekkere slagroomtaart. Oh ja, dat vindt Tom vast ook lekker. Zullen we dan chocolade met slagroom nemen? Goed idee. Dat is het beste van 2 werelden. Ongeveer €40 voor een grote taart. Ik betaal de taart wel. En ik regel de drankjes. Perfect. Hoe laat moeten de gasten komen? 7 uur. Tom komt om 7:30.
Iedereen moet binnen zijn voor 6:50. En de lichten uit als hij aanbelt. Precies. Hij zal zo verrast zijn. Wie brengt hem naar jouw huis? Kun jij dat doen? Ja, ik zeg dat we ergens gaan eten. Perfect. Hij vermoedt vast niets. Hij trapt altijd in verrassingen. Ja, hij is heel goed gelukt. Dit wordt een geweldig feest. Dat denk ik ook. Zullen we samen een lijstje maken? Ja, nu meteen. Laten we beginnen. Ik kan niet wachten. Ik ook niet. Een nieuwe stagiaire. Heb je de nieuwe stagiaire vanochtend ontmoet? Ja, ze lijkt heel pinter. Ze stelde uitstekende vragen. Ik was onder de indruk. Ik ook. Hoe heet ze? Emma de Vries. Laatstejaars aan de universiteit. Wat studeert ze? Bedrijfskunde en communicatie. Een perfecte match voor deze afdeling. Ja, ze is heel goed voorbereid. Met wie gaat ze werken? Meneer Bakker heeft mij gevraagd om haar te begeleiden. Dat is een echte verantwoordelijkheid. Ja, een beetje spannend, eerlijk gezegd. Waarom spannend? Ik wil haar geen slechte gewoontes leren. Jij hebt geen slechte gewoontes. Dank je. Ik hoop dat het klopt. Aan welk project werkt ze? De campagne voor sociale media. Dat is een groot project voor de eerste week. Ja, maar ze is heel goed met technologie? Beter dan wij, denk ik. Waarschijnlijk wel. Heeft ze al ideeën gedeeld? Ja, 3 hele goede al. Op haar eerste dag al? Ja, ik was echt verbaasd. Dat belooft veel voor de komende maanden. Dat denk ik ook. Ze is jong, heel energiek. Dat is verfrissend. Voel je je daardoor oud? Een beetje. Maar ik maak maar een grapje. Hoe lang duurt haar stage? 3 maanden. Dat gaat snel voorbij. Ja, ik hoop dat ze veel leert. Dat gaat vast lukken, zeker met jou als begeleider. Dat is aardig van je. Zullen we haar vandaag mee uit lunchen nemen? Ja, goed idee. Ze moet zich welkom voelen. Laten we haar om 12 uur uitnodigen. Ik vertel het haar nu. Goed, tot 12 uur. Tot dan. Fijne dag nog. Jij ook. Dag. Dag, een wondercrème kopen. Ik heb deze week iets heel bijzonders gekocht. Oh, wat dan? Een gezichtscrème. Jij koopt altijd gezichtscrème. Deze is anders. Hoezo anders? Op het label staat dat hij 10 jaar wegneemt. 10 jaar van je gezicht? Ja. 1 naar 2 weken. Dat klinkt te mooi om waar te zijn. Ik weet het, maar ik heb hem toch geprobeerd. En, werkt het al? Ik weet het nog niet. Het is pas dag 3. Hoeveel kostte hij? €50. 50 euro voor een crème. Ja, maar hij voelt heel luxe aan. Waar ruikt hij naar? Naar rozen en iets warms en zoets. Voelt het lekker aan? Ja, als zijde op je huid. En de verpakking? Prachtig. Een klein gouden potje. Mag ik het wel eens zien? Natuurlijk. Kijk maar. Wauw, dat ziet er echt duur uit. Het klinkt meer als een cadeau dan een product, hè? Precies. Heb je hem meteen opengemaakt? Nee, ik wilde hem bijna niet openmaken. Waar heb je hem gekocht? Bij Ethos in de stad. Die ken ik. Best duur daar. Ja, maar ik had een cadeaubon. Oh,
Dus het was bijna gratis. Bijna. Ik betaalde 10 euro extra. Dat is veel redelijker. Denk je dat het echt werkt? Mijn huid voelt al iets zachter. Echt waar. Ja. Of misschien wil ik het gewoon geloven. Dat gebeurt vaak met dure producten. Je hebt vast gelijk. Maar zachtere huid is sowieso goed. Ja. Ik geef je over 2 weken een volledig verslag. Ik wacht wel. Jij bent mijn eerste telefoontje. Goed. Zorg goed voor dat gouden potje. Doe ik. Fijne dag. Jij ook. Dag. Dag. De muur eruit slopen. Ik denk al een tijdje na over de keukenmuur. Wat is daarmee? Ik wil hem eruit slopen. Eruit slopen. Ja, om de keuken open te maken naar de woonkamer. Een open plan dus. Precies. Het zou zoveel groter voelen. Dat is een groot project. Ik weet het, maar ik zag het in een tijdschrift. En het zag er goed uit? Prachtig. Zoveel licht, zoveel ruimte. Is het een dragende muur? Ik weet het niet zeker. We hebben een aannemer nodig. Ja. Je kunt hem niet zomaar slopen. Natuurlijk niet. Ik ben niet roekeloos. Dat weet ik. Ik vraag het gewoon. Ik bel deze week een aannemer. En als het een dragende muur is? Dan hebben we toestemming van de veven nodig. Dat kan lang duren. Ja, maar dan doen we het gewoon goed. Hoeveel denk je dat het gaat kosten? Een vriendin deed hetzelfde vorig jaar. En hoeveel kostte dat? 3000 euro. 3000 euro. Ja, maar haar appartement ziet er nu helemaal nieuw uit. Heeft zij ook dezelfde aannemer gebruikt? Ja, ik vraag zijn nummer nog aan haar. Goed idee. Dan weten we zeker dat hij goed is. Denk je dat het onze ook zo mooi wordt? Nog mooier. Wij hebben meer ruimte. Dat is waar. En we kunnen een grote eettafel in het midden zetten. Dat vind ik een goed idee. Met een mooie lamp erboven. En misschien nieuwe keukenkastjes. Stap voor stap. Eerst de muur. Precies. Ben je zenuwachtig? Ja, een beetje ook opgewonden. Het wordt geweldig. Dat beloof ik. Ik vertrouw je. Goed. Ik bel morgen de aannemer. Dit wordt echt heel mooi. Dat denk ik ook. Fijne avond nog. Jij ook. Dag. Dag. Op zoek naar een baan. Heb je al iets gevonden? Nee, nog niet. Hoe lang is het nu al? 3 maanden. Dat is best lang. Ik weet het. Ik word er ongerust van. Wat voor werk zoek je precies? Iets in marketing of communicatie. Dat is een breed vakgebied. Ja, maar de concurrentie is heel groot. Hoeveel sollicitaties heb je gestuurd? Ongeveer 30. En? 3 gesprekken. Geen aanbod. 3 van de 30? Dat is pittig. Ja, het is best zwaar. Geef niet op. Ik probeer het. Wat zeggen ze na de gesprekken? Meestal dat ze iemand met meer ervaring zochten. Heb je je LinkedIn-profiel bijgewerkt? Ja, vorige week. Goed. Netwerken is nu heel belangrijk. Ik weet het. Mijn netwerk is nog best klein. Ga eens naar een netwerkborrel. Oh, dat is een goed idee. Daar ontmoet je vaak mensen die iemand zoeken. Daar had ik nog niet aan gedacht. En je oude stage? Kun je daar terug? Bij Peterson & Co. Ja,
Ben je op goede voet weggegaan? Ja, heel goede voet. Stuur ze dan vandaag een bericht. Denk je dat ze een plek hebben? Het is de moeite van het vragen waard. Je hebt gelijk. Je vaardigheden zijn sterk. Iemand ziet dat vast. Bedankt. Ik heb gewoon 1 kans nodig. Die komt heus wel. Ik hoop het echt. Verlies je zelfvertrouwen niet. Dat is het belangrijkste. Jij maakt me altijd rustiger. Daar zijn vrienden voor. Bedankt. Ik mail Petersen en Co. nu meteen. Goed. Laat me weten wat ze zeggen. Doe ik. Fijne dag. Succes. Dag. Dag. Een goudvis kopen. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in de dierenwinkel. Dank u. Zoekt u iets specifieks? Ja. Ik wil een vis kopen. Wat voor vis? Een goudvis. Goudvissen zijn erg populair. Zijn ze makkelijk te verzorgen? Ja, heel makkelijk. Perfect voor beginners. Fijn. Dit is mijn eerste vis. Dan is een goudvis een goede keuze. Hoeveel kost er een? €5 voor een kleintje. En een grotere? €10. Ik neem een kleintje. Goede keuze. Deze kant op. Wat mooi, deze hier. Ja, we hebben oranje en witte vissen. Ik vind de oranje mooi. Deze hier? Ja, die. Uitstekend. Ik schep hem voor u op. Dank u. Heeft u thuis een aquarium? Nee, dat heb ik niet. Dan moet u er 1 kopen. Hoeveel kost een aquarium? Kleine aquaria beginnen bij €30. Welke maat heb ik nodig? Voor 1 goudvis is een klein aquarium prima. Oké, ik neem een klein aquarium. Goed. U heeft ook visvoer nodig. Hoeveel kost dat? €8 voor een bakje. Hoe lang gaat dat mee? Ongeveer 2 maanden. Wat heb ik verder nog nodig? Waterconditioner. Wat is dat? Het maakt kraanwater veilig voor vissen. Oh, ik snap het. Zonder dat kan de vis ziek worden. Hoeveel kost dat? €6. Wat is de totale prijs? Vis, aquarium, voer en conditioner. Dat is €49. Kan ik met kaart betalen? Ja, natuurlijk. Alstublieft. Dank u. Hier is uw bon. Dank u wel voor de hulp. Graag gedaan. Veel plezier met uw vis. Dag. Dag. Een robotstofzuiger lenen. Hoi Tom. Hoi Lisa. Hoe gaat het? Goed, dank je. Wat brengt jou hier? Ik heb een vraag. Zeg het maar. Mag ik je robotstofzuiger lenen? Mijn robotstofzuiger. Ja, voor 1 dag. Waarom heb je hem nodig? Mijn ouders komen morgen op bezoek. Oh, ik snap het. En mijn stofzuiger is stuk. Dat is slecht getimed. Heel slecht getimed. Wanneer is hij stuk gegaan? Vanochtend. Kun je hem repareren? Nee, ik moet een nieuwe kopen. Dat is duur. Ja, maar niet vandaag. Dus je hebt de mijne nodig voor morgen? Ja, alsjeblieft. Alleen om mijn huis schoon te maken. Hoe groot is jouw huis? 2 De robot kan dat prima aan. Echt waar. Ja, hij is heel efficiënt. Hoe lang duurt het? Ongeveer 1 uur. Dat is snel. En je hoeft zelf niks te doen. Hij poetst helemaal alleen.
Precies. Je drukt gewoon op de knop. Dat klinkt geweldig. Dat is het ook. Ik gebruik hem elke dag. Elke dag. Ja, mijn vloeren zijn altijd schoon. Ik zou er ook een moeten kopen. Ja, dat zou ik doen. Zijn ze duur? Die van mij was €300. Dat is veel geld. Maar hij gaat jarenlang mee. Dus je wilt hem wel lenen. Ja, geen probleem. Weet je het zeker? Ja, we zijn toch buren. Dank je wel. Wanneer heb je hem nodig? Morgenochtend, rond 9 uur. Dat komt goed uit. Ik breng hem morgenavond terug. Geen haast. Neem gerust je tijd. Je bent heel aardig. Zullen we morgen om 9 uur afspreken? Ja, ik ben er. Tot morgen, Tom. Tot morgen. Dank je wel. Fout op de rekening. Pardon, mevrouw. Ja, meneer. Kan ik u helpen? Ik denk dat er een fout op de rekening staat. Een fout? Laat me even kijken. Wat is het probleem precies? U heeft mij 3 drankjes gerekend. En? Ik heb er maar 2 gehad. Weet u het zeker? Heel zeker. 1 koffie en 1 water. 1 koffie en 1 water. Ja, maar de rekening laat 3 drankjes zien. Dat is inderdaad de fout. Het spijt me heel erg. Geeft niet. Het gebeurt wel eens. Laat mij dit meteen aanpassen. Dank u wel. Het water is toch gratis? Ja, dat klopt. Water is hier gratis. Dus u betaalt alleen de koffie. Ja, alleen de koffie en mijn eten. De pasta, toch? Ja, dat klopt op de rekening. Dus ik haal 2 drankjes van de rekening af. Dank u. Het nieuwe totaal is €23. Dat klinkt goed. Ik bied u mijn excuses aan voor de vergissing. Het is geen probleem. Echt niet. Hier is de gecorrigeerde rekening. Dank u wel. Wilt u nu afrekenen? Ja, graag. Contant of met kaart? Met kaart? Alstublieft. Ik haal het betaalapparaat. Dank u. Voer alstublieft uw pincode in. Klaar. Dank u. Hier is uw bon. Dank u wel. Nogmaals excuses voor de vergissing. Echt, het is helemaal goed. Wilt u misschien nog een toetje? Nee, dank u. Ik zit helemaal vol. Het eten was hopelijk wel goed? Heerlijk. Ik kom zeker terug. Dat horen we graag. Fijne dag verder. U ook. Dag. Dag. Een verjaardagstaart bestellen. Goedemiddag. Ik wil graag een taart bestellen. Goedemiddag. Een verjaardagstaart? Ja, voor mijn man. Wanneer heeft u hem nodig? Volgende zaterdag. Dat is over een week. Prima, dat lukt. Fijn om te horen. Welk formaat wilt u? Wat voor formaten heeft u? Klein, middel en groot. Hoeveel mensen eten er van elk formaat? Klein voor 6, middel voor 12, groot voor 20. We krijgen ongeveer 15 gasten. Dan raad ik een grote taart aan. Is middel niet genoeg? Het kan krap worden. Oké, dan liever groot. Verstandig. Beter iets over. Hoeveel kost een grote taart? Die begint bij €50. Dat is redelijk. Welke smaak wilt u? Wat voor smaken heeft u? Chocolade, vanille, aardbei en rode fluweel. Mijn man houdt van chocolade.
Chocolade is ook onze populairste smaak. Dan chocolade, graag. Goede keuze. En de vulling? Wat bedoelt u met vulling? Tussen de lagen van de taart. Wat raadt u aan? Chocoladeroom of chocoladeganache. Wat is ganache precies? Dikke, rijke chocolade. Dat klinkt heerlijk. Ik neem de ganache. Uitstekend. En de decoratie? Kunt u er iets op schrijven? Natuurlijk. Wat wilt u erop? Gefeliciteerd, Michael. Hoe spelt u Michael? M-I-C-H-A-E-L. Genoteerd. Welke kleurletters? Wit, alstublieft. Wit op chocolade. Heel klassiek. Kunt u ook chocoladebloemen toevoegen? Ja, prachtige chocoladerozen. Perfect. Doe er 6. 6 roze. Dat is €10 extra. Dat is prima. Dan is het totaal €60. Hoe laat kan ik hem ophalen? De taart moet koel blijven, dus haal hem om 4 uur op. Dat begrijp ik. Betaalt u nu of bij het ophalen? Bij het ophalen, graag. Prima. Tot volgende week zaterdag. Dank u wel. Dag. Dag. Verkeerde plaats in de trein. Pardon, mevrouw. Ja, Ik denk dat u op mijn plaats zit. mijn plaats. Dit is stoel 24A. Mag ik uw kaartje even zien? Natuurlijk. Alstublieft. Uw kaartje zegt wagon 5, stoel 24A. En dit is wagon 6. Precies. Kijk maar naar het bordje. Oh nee, ik zit in de verkeerde wagon. Dat gebeurt vaker. Ik voel me nu wel een beetje dom. Maakt u zich geen zorgen. Ik was zo zeker van mezelf. De wagons lijken ook heel erg op elkaar. Ja, precies hetzelfde. Waar is wagon 5 dan? Is die achter deze wagon? Nee, die is voor deze wagon. Hoe weet u dat? De wagonnummers lopen van voor naar achter. Oh, dat wist ik niet. Dus wagon 5 is 1 wagon naar voren. Dank u voor de uitleg. Graag gedaan. Ik moet nu gaan. Ja, de trein vertrekt zo. Hoeveel tijd heb ik nog? Ongeveer 5 minuten. Dat is genoeg tijd. Heeft u veel bagage? Alleen deze tas. Die is makkelijk te dragen. Ja, gelukkig wel. Succes met het vinden van uw plaats. Dank u wel. Hetzelfde nummer, alleen een andere wagon. 24A in wagon 5. Precies. Ik hoop dat daar niemand zit. Dat zou ook niet moeten. Als er toch iemand zit, laat ik mijn kaartje zien. Goed idee. De conducteur kan ook helpen. Waar vind ik de conducteur? Die loopt door de trein. Dan zie ik hem vast wel. Bedankt voor uw hulp. Geen probleem. Excuses voor de verwarring. Het is niets. Makkelijke vergissing. Fijne reis nog. U ook. Dag. Dag. Een bankrekening openen. Goedemorgen. Goedemorgen. Waarmee kan ik u helpen? Ik wil graag een bankrekening openen. Wat voor soort rekening? Wat voor soorten heeft u? Een spaarrekening en een betaalrekening. Wat is het verschil? Een spaarrekening geeft rente, een betaalrekening is voor dagelijks gebruik. Zit er een kost bij? De betaalrekening kost €5 per maand. En de spaarrekening? Die is gratis. Dat is fijn. Maar u heeft wel een minimumsaldo nodig. Hoeveel dan? €500.
Dat is best veel. Het houdt de rekening actief. Ik snap het. Welke rekening wilt u eerst? Ik begin met de betaalrekening. Goede keuze. Heeft u uw BSN-nummer bij u? Ja, hier op mijn paspoort. Perfect. En een bewijs van adres? Een energierekening? Is dat goed? Ja, dat werkt prima. Alsjeblieft. Hoeveel wilt u storten? Wat is het minimum? €100 om de rekening te openen. Ik stort €200. Goed. Contant of per overschrijving? Contant. Vul dit formulier alstublieft in. Welke gegevens heeft u nodig? Naam, adres, telefoonnummer en e-mailadres. Dat kan ik invullen. Onderteken hier onderaan. Klaar. Dank u. Dit gaat ongeveer 10 minuten duren. Prima. Ik wacht wel even. U kunt daar plaatsnemen. Dank u wel. Mevrouw de Wit, uw rekening is klaar. Dat was snel. Hier is uw bankpas. Kan ik hem vandaag al gebruiken? U moet hem eerst activeren. Hoe doe ik dat? Bel dit nummer of gebruik een pinautomaat. Waar is de dichtstbijzijnde pinautomaat? Buiten, rechts van de ingang. Dank u wel voor alles. Graag gedaan. Fijne dag nog. U ook. Dag. Dag. Tweedehands meubels bij de kringloopwinkel. Hallo. Welkom bij de kringloopwinkel. Hallo, wat verkoopt u hier precies? Tweedehands meubels van mensen uit de buurt. Dus alles is al gebruikt. Ja, maar alles is in goede staat. Hoe controleert u dat? We keuren elk stuk zorgvuldig voor we het aannemen. Fijn om te weten. Ik wil kwaliteit. Onze prijzen zijn 50 tot 70% lager dan nieuw. Dat is een flinke besparing. Daarom is de kringloopwinkel zo populair. Zo populair. Ik zoek een eettafel met stoelen. Ik zoek een eettafel. We hebben nu een aantal eetsets. Voor hoeveel mensen moet ik plaats hebben? Voor hoeveel personen zoekt u? Voor 6 personen. We hebben 3 sets in die maat. Kunt u ze laten zien? Natuurlijk. Loop maar mee. Deze donkere houten tafel is mooi. Dat is massief eiken. Heel stevig. Hoe oud is hij? Ongeveer 5 jaar. De eigenaar is verhuisd. Hoeveel kost deze set? De tafel met 6 stoelen is €600. Wat zou dit nieuw kosten? Vergelijkbare kwaliteit is nieuw al gauw €1500. Dat is een enorme besparing. Wilt u even op de stoelen zitten? Ja, ik wil weten of ze comfortabel zijn. Comfort is belangrijk bij eetstoelen. Deze zitten heel prettig. Heeft u nog andere meubels nodig? Misschien ook een salontafel. We hebben een bijpassende eiken salontafel. Die zou hier perfect bij passen. Die kost €150. Kan ik ze samen kopen voor een betere prijs? Ik kan er €700 voor rekenen samen. Een bundelkorting. Ik neem ze allebei. Fijn. Heeft u bezorging nodig? Ja, graag. Ik heb geen bestelwagen. Bezorging binnen de stad kost €50. Dat is redelijk. Doe maar. Wanneer komt het u uit? Zaterdagochtend, als dat kan. Dat is geen probleem. Ik ben blij dat ik hier langskwam. Wij zijn blij dat u zulke mooie stukken meeneemt. Dank u wel voor de hulp. Graag gedaan. Fijne dag nog. U ook. Dag. Dag.